Goeiedag, mijn naam is Iris van Maldegem en ik ga jullie vandaag het onderwijs geven wat betreft de farmacotherapie en het medicatiegebruik bij zwangeren en kinderen. Het onderwijs is heel vraaggestuurd opgezet, dus eigenlijk word ik alle theorie behandel ik door middel van vragen. Dus op het moment dat je wat langer de tijd nodig hebt om na te denken, dan adviseer ik jullie om de video heel even op pauze te zetten, zodat je wat langer na kan denken. Nou, het is opgebouwd, eerst een korte inleiding. Daarna gaan we de verschillen van de farmacokinetiek bespreken bij eerst zwanger en daarna de kinderen. En tenslotte nog wat over de veiligheid. Nou, belangrijk is dat je na dit onderwijs weet wat de verschillen zijn in de farmacokinetiek bij zowel zwangeren als kinderen. Wat belangrijk is bij het voorschrijven van medicijnen aan zwangere en lacterende vrouwen en waar je deze informatie kan vinden. En tenslotte ook met alle factoren rekening houden die belangrijk zijn bij het voorschrijven van medicijnen aan zwangere en kinderen. Dan kun je denken aan veiligheid, effectiviteit en de toedieningsvorm. Nou, allereerst als opwarmertje. Wat zijn de zaken waar je op moet letten bij het voorschrijven van medicijnen aan kinderen, waar je niet aan hoeft te denken bij het voorschrijven van medicijnen bij volwassenen? Dus ik adviseer jullie nu om de video heel even op pauze te zetten om even goed na te denken over deze vragen en eventueel de antwoorden op te schrijven. Dingen waar je aan moet denken, een van de belangrijkste dingen zijn eigenlijk wel de smaak of de toedieningsvorm. Want je kan nog zo'n goed medicijn hebben, maar als ze het niet innemen, ja, dan heb je daar eigenlijk niks aan. En de smaak is dus bij orale middelen heel belangrijk, want als kinderen het niet lekker vinden, dan spugen ze het gewoon uit. En daarnaast de toedieningsvorm is ook heel belangrijk. Jonge kinderen kunnen geen pillen slikken, dus dan zou je eventueel moeten drinken aan een toedieningsvorm in de vorm van drank of rectaal. Of als je in het ziekenhuis bent, IM of IV. Maar het wisselt dus per medicament welke toedieningsvormen er beschikbaar zijn. Bij de drankvorm moet je ook op de sterkte letten die beschikbaar is. Soms moet je erg veel milliliters innemen van een drank voor de juiste hoeveelheid en daardoor is het gewoon praktisch niet haalbaar. Nou, andere zaken waar je op moet letten is de dosering. Die wisselt bij kinderen dus heel erg op basis van leeftijd, gewicht of lichaamsoppervlak. De kinetiek die anders is dan bij volwassenen. Daar gaan we straks nog uitgebreid op in. De bijwerkingen die soms anders of belangrijker zijn dan bij volwassenen. En dan kan je qua bijwerking op de korte termijn denken aan bijvoorbeeld effecten op de groei of de ontwikkeling. Maar de bijwerkingen op de lange termijn zijn minstens zo belangrijk. Omdat een kind eenmaal langer leeft, hebben ze ook meer kans om de negatieve bijwerking op de lange termijn te ondervinden. Nou, ten slotte bij pubers, daar is de therapie trouw ook wel belangrijk, want die is erg beïnvloedbaar doordat ze niet willen afwijken van de normgroep. Dus als je bijvoorbeeld meerdaagse toedieningsvormen geeft, dan heb je dus een kans dat de therapie trouw naar beneden gaat, omdat ze niet op school hun medicijnen willen innemen. Nou, gaan we nu door naar het volgende stukje over de farmacokinetiek. Allereerst de farmacokinetiek bij zwangeren. Ook nogmaals. Zet even de video op pauze als je wat langer wil nadenken over een vraag. Vraag 1. Tijdens de zwangerschap neemt het plasvolume toe met ongeveer 42%. Dit heeft gevolgen voor het verdelingsvolume. Welke stelling is juist? Door de toename van het plasmavolume A. daalt de plasmaconcentratie van hydrofiele geneesmiddelen. B. stijgt de plasmaconcentratie van hydrofiele geneesmiddelen. C. daalt de plasmaconcentratie van lipofiele geneesmiddelen of D, stijgt de plasmaconcentratie van lipofiele geneesmiddelen. Nou, het juiste antwoord is A, de plasmaconcentratie van hydrofiele geneesmiddelen daalt. Nou, dat heeft dus mee te maken dat het plasmavolume toeneemt tot ongeveer 42%. Neemt dus ook het schijnbare verdelingsvolume van de hydrofiele geneesmiddelen toe. En als gevolg daarvan heb je dus eigenlijk een daling van de plasmaconcentratie van deze geneesmiddelen. Omdat je dezelfde hoeveelheid geneesmiddel hebt in een grotere hoeveelheid plasma. Hier moet je dus vooral alert op zijn met hydrofiele geneesmiddelen die een smalle therapeutische breedte hebben. Vraag 2. Het metabolisme van veel geneesmiddelen tijdens de zwangerschap is A. hoger. B. lager of C. gelijk aan die buiten de zwangerschap. Het antwoord is hoger. En dat heeft ermee te maken dat het metabolisme van geneesmiddelen voornamelijk plaatsvindt in het maag-darmkanaal en in de lever. En doordat tijdens de zwangerschap de circulatie in omvang toeneemt, neemt ook de cardiac output toe. Met als gevolg een toename van de doorbloeding van de lever en het maag-darmkanaal.
waardoor je dus ook een grotere kans hebt op de toename in metabole omzetting. Nou, in de tabel zie je een aantal enzymen genoemd en ook de medicijnen waar ze dus invloed op hebben. Nou, de belangrijkste is de CYP3A4. En dat enzymsysteem neemt ongeveer toe met 50 tot 100% tijdens de zwangerschap. Nou, als tweede heb je CYP2D6. Die neemt ongeveer met 50% toe tijdens de zwangerschap. Dat is ook nog een flinke hoeveelheid. Nou, ten slotte CYP2C9. Die activiteit neemt ongeveer toe met 20%. Dan zie je ook dat een aantal geneesmiddelen juist een wat afgenomen activiteit hebben tijdens de zwangerschap. Zoals CYP1A2 en CYP2C19. Die verminderen een beetje geleidelijk tijdens de zwangerschap. Maar het is nog een beetje onzeker wat voor effect dat nou precies heeft op de geneesmiddelen. Vraag 3. Tijdens de zwangerschap is de eliminatiesnelheid van geneesmiddelen A. vertraagd, B. versneld of C. gelijk aan die buiten de zwangerschap. Het juiste antwoord is versneld. En dat komt doordat de doorbloeding van de nieren ook verandert tijdens de zwangerschap. De doorbloeding van de nieren neemt ongeveer met 50 tot 80% toe. En dit zorgt er eigenlijk voor dat met name in het eerste trimester de GFR, dus de glomerulaire filtratiesnelheid, dat die toeneemt met 50%. Die stijgt nog een klein beetje verder tot aan het einde van de zwangerschap. En dat is met name effect voor geneesmiddelen die voor een klaring afhankelijk zijn van de nieren. Dan moet je bijvoorbeeld denken aan de antibiotica cefazolin en clindamycine. Die worden dan sneller geëlimineerd. Nou, tot zover de verschillen in de farmacokinetiek bij zwangeren. Dan gaan we nu verder met de farmacokinetiek bij kinderen. Vraag 1. De absorptiesnelheid van systemische geneesmiddelen bij neonaten en jonge kinderen, dan moet je met name denken aan zuigelingen, die is A. vertraagd, B. versneld of C. gelijk aan die van volwassenen. Die is vertraagd en dat heeft met een aantal factoren te maken. Allereerst is de maagledigingssnelheid vertraagd. Daarnaast is de peristaltiek onregelmatig met vaak een lange transittijd bij met name neonaten. En tenslotte is ook de pH in de maag verhoogd. Dat heeft te maken door eigenlijk een continu buffering door melkproducten. En daarvoor heb je dus een verhoogde biologische beschikbaarheid van zuurgevoelige geneesmiddelen. En een verminderde biologische beschikbaarheid van de geneesmiddelen die een pH onder de 2,5 nodig hebben voor absorptie. Vraag 2. Gedurende de eerste levensperiode van een kind is het verdelingsvolume van hydrofiele stoffen, zoals aminoglycoside, vergroot. Dit is juist. En dat zie je ook op dit plaatje. In tegenstelling tot wat heel veel mensen juist denken, bij de pasgeborenen, het bestaat juist tot 80% uit water. En dat percentage daalt tot ongeveer 50% tot bij de volwassen leeftijd. En bij prematuren is dat nog wat hoger. Die bestaan bij de geboorte voor ongeveer 85% uit water. Wat je hier ook ziet is dat ongeveer de piek in bodyvet zit ongeveer zo rond de 9 maanden. Dus die hebben juist na verhouding meer vet en minder water. Vraag 3. Bij jonge ontwikkelende kinderen, en hebben we dus over niet-neonaten, is het metabolisme van sommige geneesmiddelen lager dan bij volwassenen. Is dat A juist of B onjuist? Het antwoord is onjuist. Over het algemeen neemt de activiteit van metaboliserende enzymen toe gedurende de eerste weken en maanden, totdat op wisselende leeftijd de volwassenen waarden worden bereikt. Als je dan specifiek gaat kijken naar de kinderen tussen de 1 en 10 jaar, dan zie je dat ze een grotere metabolische capaciteit en een grotere biotransformatie hebben dan volwassenen voor bepaalde geneesmiddelen. De oorzaak hiervan is niet precies duidelijk. Er is met name gewoon een hoge enzymactiviteit gevonden. Mogelijk is dit te verklaren door de allometrie, maar dat is allemaal niet zo duidelijk. Maar de consequentie is dus wel dat in deze leeftijdsfase soms hogere doseringen per kilogram lichaamsgewicht nodig zijn. Vraag 4. Neonaten hebben vaak meer geneesmiddelen per kilogram.
Dit is onjuist. Neonaten hebben door de immaturiteit van het geneesmiddelmetabolisme en de nieruitscheiding in de eerste levensfase juist minder geneesmiddel per kilogram nodig. Nou, dat was een stukje wat betreft de farmacokinetiek. Dan gaan we nu verder met de veiligheid van de farmacotherapie. Dan gaan we eerst weer even beginnen bij de zwangere. Nou, wat belangrijk is qua veiligheid bij zwangeren, heb je natuurlijk een verschil in de zwangerschapsfase, maar ook de lactatiefase, dus na de zwangerschap. Bij de zwangerschap moet je heel erg denken van de teratogeniteit, dus wat voor effect heeft het op de zich ontwikkelende foetus. En daarvoor is de placentapassage heel erg van belang. Wat betreft de lactatie is bij de overgang in de borstvoeding, dan bepaalde geneesmiddelen kunnen dus effect hebben op de zuigeling. Maar er zijn ook geneesmiddelen die effect kunnen hebben op de melkproductie en de toeschietreflex. En het is ook niet handig als iemand borstvoeding wil geven om dan dit soort geneesmiddelen te gebruiken. Nou, waar zoek jij deze informatie op? Een aantal van jullie zullen dit opzoeken op het farmacotherapeutisch kompas. Maar als je dat gaat doen, dan zul je zien dat je heel vaak vage antwoorden leest. Van, ja, dat is eigenlijk nog onvoldoende informatie. We weten het eigenlijk niet zo precies. Advies alleen op strikte indicatie gebruiken. Dat is eigenlijk een antwoord waar je niet zo heel veel aan hebt. Maar gelukkig hebben ze op het LAREP hebben ze een teratologie informatiecentrum. En daarbij kan je dus heel makkelijk vinden per geneesmiddel, per geneesmiddelengroep, welke je wel of niet kan gebruiken en wat de evidence ervoor is. Nou, dan gaan we even verder met de vragen. Allereerst wat betreft de veiligheid bij zwangeren. Welke geneesmiddelen passeren makkelijker de placenta? Zijn dat A, lipofiele geneesmiddelen, B, hydrofiele geneesmiddelen of C, is er geen verschil? Het juiste antwoord is lipofiele geneesmiddelen. En dat heeft ermee te maken dat de placenta een membraan is dat opgebouwd is uit lipoproteïne. En daardoor kunnen lipofiele stoffen makkelijker passeren. Het tijdstip van toedienen is ook belangrijk voor het effect. Je hebt geneesmiddelen die met name in het eerste trimester effect hebben. En dan bij abortus. Die zorgen voor abortus of een aanlegstoornis. Moet je bijvoorbeeld denken aan isotretinoïne, een medicijn wat erg teratogeen is. Je hebt ook middelen die, als je die in het tweede trimester toedient, dan krijgt ze met name groeivertraging. Dan kan je bijvoorbeeld denken aan corticosteroïden of iemand die niet voldoende is ingesteld op het schildklierhormoon. En als je dan kijkt naar het derde trimester, dan heb je met name farmacologische effecten of risico voor de partus. Je kan bijvoorbeeld middelen die weeremmingen geven, zoals NSAID's. Of bijvoorbeeld nitrofurantoïne, wat een hemolytische anemie bij de neonaat kan geven. En dan met name als deze G6PD heeft. Maar dat is niet altijd bekend. Vraag 2. De 34-jarige mevrouw Jansen, die bekend is met essentiële hypertensie, gebruikt daarvoor enalapril 20 mg eenmaal daags. Komt bij u op het spreekuur omdat ze weer een kinderwens heeft. Ze vraagt aan u of aanpassing van de bloeddrukmedicatie nodig is. Kan enalapril tijdens de zwangerschap gecontinueerd worden? A. Ja, dat kan gecontinueerd worden. Er is genoeg onderzoek naar gedaan en het is een veilig middel gebleken. B. Ja, het kan gecontinueerd worden, maar regelmatige controle is noodzakelijk vanwege beperkt onderzoek. Of C. Nee, dat moet gestopt worden, want er zijn negatieve effecten op de foetus bekend. Het goede antwoord is C. Het moet gestopt worden, want er zijn negatieve effecten op de foetus bekend. Is met name van belang in het tweede en het derde trimester, omdat e-schermers dan een farmacologisch effect hebben op de nieren. Het kan leiden tot hypotensie en anurie, met een gestoorde nierfunctie als gevolg. En doordat je dus anurie krijgt, of een verminderde urineproductie, zal ook de vruchtwaterproductie onvoldoende zijn. En hierdoor ontstaat een longhypoplasie bij de foetus. Het is nog onduidelijk of e-schermers ook effect hebben op de organogenese in het eerste trimester. Maar in ieder geval in het tweede en het derde trimester zijn ze zeker gecontraindiceerd. Vraag 3. Wat zijn de alternatieven voor mevrouw Jansen? Is dat A, hydrochlortiazide? Is dat B, labetalol? Is dat C, furosemide? Of D, spironolactone?
Het juiste antwoord is B, labetalol. De medicatiegebruik qua antihypertensiva tijdens de zwangerschap, dat zijn er eigenlijk drie. De voorkeur is methyldopa. Dat wordt goed verdragen, is niet teratogeen en is goed onderzocht. Daardoor is het eigenlijk het voorkeursmiddel. Als tweede kan je denken aan een beta-blok en dan met name labetalol. Dat heeft echt de voorkeur tijdens de zwangerschap. En tenslotte, nifedipine is ook veilig tijdens de zwangerschap, voor zover we nu weten. Maar er is alleen nog maar beperkte ervaring mee. Met name in het tweede en derde trimester is daar ervaring mee. Wat er gecontraindiceerd is, zijn dus diuretica. Moet je echt alleen op strikte indicatie gebruiken. Sommige kunnen teratogeen zijn, maar ze kunnen ook allemaal de doorbloeding van de placenta verminderen. En hierdoor kan dus ook de groei van het ongeboren kind achterblijven. Nou, ACE-remmers en ARB's hebben we het net al over gehad. Die zijn ook niet veilig tijdens de zwangerschap. Vraag 4. Een 28-jarige zwangere dame komt bij u als huisarts op het spreekuur met matig ernstige misselijkheidsklachten. Zij willen voor graag iets hebben. U hebt geen aanwijzingen om aan iets anders te denken dan een fysiologische misselijkheid passende bij de zwangerschap. U wilt metoclopramide starten. De vraag. Metoclopramide is veilig tijdens de zwangerschap. Is dat A. juist? Of B, onjuist. Nou, het antwoord is juist. Metoclopramide is veilig tijdens de zwangerschap. Er zijn tot nu toe geen aanwijzingen dat het een verhoogd risico geeft op aangeboren afwijkingen. Belangrijk is wel dat bij hyperemesis gravidarum, oftewel de fysiologische misselijkheid tijdens de zwangerschap, dan is eigenlijk emazefene het voorkeursmiddel. Dat is een merknaam en dat bestaat eigenlijk uit een combinatie van meclozine en pyridoxine. Nou, mocht je daar toch een contraindicatie voor hebben of het is niet beschikbaar, dan zou je ook veilig metoclopramide kunnen geven tijdens de zwangerschap. Belangrijk is dat als je na de geboorte, als je dan nog misselijkheidsklachten hebt en je bent lacterend, dan is het de voorkeur om domperidon te starten in plaats van metoclopramide. Het is veiliger dan metoclopramide en het stimuleert ook bovendien de lactatie. Metoclopramide zou extrapyramidale symptomen kunnen geven bij de neonaat, dus dat wil je liever niet. Nou, vraag 5. Een zwangere dame met epilepsie komt op uw spreekuur omdat ze zwanger wil worden. Welk antiepilepticum is het meest veilig in de zwangerschap? Is dat A. carbamazepine? Is dat B. lamotrigine? Is dat C. levetiracetam? Ook wel bekend onder de merknaam Keppra. D. topiramaat? Of E. valproïnezuur? Ook wel bekend onder de merknaam Depakine. Het juiste antwoord is lamotrigine. Als we het op LAREP gaan opzoeken, dan zal je dus zien dat de voorkeur uitgaat naar lamotrigine. Daar is de meeste ervaring mee en die is daar het meest veilig. Als alternatief zou je kunnen denken aan levetiracetam. Wat heel belangrijk is, dat valproïnezuur die is echt gecontraindiceerd tijdens de zwangerschap. Hiervoor geldt ook zelfs een zwangerschapspreventieprogramma, zodat je ook echt niet zwanger mag worden als je het gebruikt. Want het is echt sterk teratogeen. Wat betreft de andere middelen en waar bijvoorbeeld het risico onbekend is, dan moet je het risico natuurlijk afwegen tijdens van onbehandelde ziekte, bijvoorbeeld epilepsieaanvallen, tegenover de teratogeniciteit van het middel. Soms is het belangrijker om toch een middel te gebruiken wat mogelijk teratogeen is, omdat de ernst van de ziekte schadelijker is dan de mogelijke teratogeniteit. Maar dat is dus per patiënt en per medicament en per ziekte verschillend. Dus dat zal je telkens in overleg moeten doen met de behandelend arts en de gynaecoloog. Tot zover de veiligheid bij zwangere en ook lacterende vrouwen. En dan gaan we nu verder over de veiligheid van de farmacotherapie bij kinderen. Belangrijk is hierbij natuurlijk met name de veranderingen in de farmacokinetiek per leeftijdsgroep, die we net al hebben besproken. Maar ook de bijwerkingen en tenslotte straks nog iets over het off-label gebruik bij kinderen. Vraag 1. Welke antibiotica groep is gecontraindiceerd bij kinderen? Zijn dat A. penicillines, zoals amoxicilline, B. macrolide, zoals erythromycine, of C. tetracycline, zoals doxycycline? Het juiste antwoord is C. tetracyclines.
De amoxicilline en de macrolide die kunnen gewoon zonder gevaar gegeven worden. Maar wegens gelaatvorming met calciumionen hebben tetracycline een schadelijke werking op zowel de botontwikkeling als op de tandontwikkeling. En daarom is de toepassing van tetracycline contra-indiceerd bij kinderen tot 8 jaar. En uiteraard ook tijdens de gehele periode van de zwangerschap. Dat je dan die zwanger hebt een ontwikkelende kind in zich. En bij kinderen van 8 tot 13 jaar kan je het overwegen. Is wel terughoudendheid als er een goed alternatief is, met name vanwege de ontwikkeling van de derde molaren. Maar als je niet een goed alternatief is, zou je het wel kunnen geven. Vraag 2. Inhalatiecorticosteroïden hebben geen systemisch effect. Is dat A juist of B onjuist? Het antwoord is onjuist. Inhalatiecorticosteroïden kunnen wel degelijk een systemisch effect geven. Een ander is natuurlijk ook afhankelijk van de dosis en hoe lang het gebruik is. Deze tabel komt uit een Cochrane, waar heel veel placebo-gecontroleerde RCT's of RCT's waarin de corticosteroïden werden vergeleken met antileukotrienen zijn onderzocht. En daaruit kan je zien dat je ongeveer, afhankelijk van het middel wat je kiest, ongeveer een half tot 1 centimeter per jaar groeiverlies hebt in het eerste jaar. Dus in het eerste jaar is dat effect het grootst en in de jaren daarna zie je dat dat groeiverschil minder is. Je ziet dus ook dat beclometason een groter verschil heeft dan fluticason. Beclometason is ook wel bekend onder de merknaam Cuvar. Belangrijkste is dus wel, ook naar ouders te benadrukken, dat het maar echt een klein verschil is. Maar het is er wel degelijk. En bij sommige kinderen die veel en hoge doseringen corticosteroïden gebruiken en langdurig, dus ook de inhalatiecorticosteroïden, dat dat toch wel degelijk een significant effect op de groei kan hebben. Maar dat gaat dus echt om een klein percentage van de kinderen. Vraag 3. Hoe bereken je in de meeste gevallen de juiste geneesmiddelendosering bij kinderen? Is dat A, door middel van het lichaamsgewicht? B, door middel van het lichaamsoppervlak? Of is dat C, als fractie van een volwassen dosering? Dat kan je dan bijvoorbeeld doen met een leeftijdsformule of een schaal van Denekamp. Het juiste antwoord is door middel van het lichaamsgewicht. Dat is in de meeste gevallen. Het is zeker onjuist om de dosering af te leiden van de dosering van volwassenen door middel van de leeftijdsformule of de schaal van Denekamp. De schaal van Denekamp die zie je hier rechts. Waarbij ze de dosering afleiden aan de hand van de leeftijd, het gewicht en de lengte. En deze methode heeft vaak tot onderdoseringen bij jonge kinderen gebruikt. Dus meestal doseren we dus in milligram of in grammen per kilogram lichaamsgewicht. En dan kan je de juiste dosering per geneesmiddel kan je dus vinden op het kinderformularium. In sommige situaties is de dosering per lichaamsoppervlak, dus per vierkante meter, een veel betere maat voor een goed therapeutisch effect. En dat zal je bijvoorbeeld zien bij cytostatica. Die worden vaak op basis van het lichaamsoppervlak gedoseerd. Of bijvoorbeeld corticosteroïden. Met name bij bijnierinsufficiëntie worden die ook vaak op basis van het lichaamsoppervlak gedoseerd. Mogelijk is het wel zo dat een aantal fysiologische parameters die een directe relatie hebben met de geneesmiddelenklaring, zoals bloedvolume en ook de glomerulaire filtratie, veel beter gecorreleerd zijn aan de grootte van het lichaamsoppervlak, dus de allometrie. Waarbij bij kleine kinderen het lichaamsoppervlak relatief groter is dan het gewicht. En deze verhouding die zal naarmate het kind ouder wordt, zal die kleiner worden. Dus het verhouding lichaamsoppervlak, lichaamsgewicht wordt dan kleiner. Dus recent onderzoek laat ook met name zien dat bij doseren op basis van het lichaamsgewicht bij kinderen tussen ongeveer de 6 maanden en 6 jaar vaak leidt tot onderdosering. Maar goed, het doseren op basis van lichaamsoppervlak is nog niet gevalideerd voor met name de niet-oncologische geneesmiddelen en wordt daarom op dit moment afgeraden. Dus kijk altijd op het kinderformularium wat op dit moment de evidence is qua doseren bij kinderen. Vraag 4. Bij kinderen komt veel off-label gebruik van geneesmiddelen voor. Is dat A juist of B onjuist? Nou, het antwoord is juist. Bij kinderen komt heel veel off-label gebruik van geneesmiddelen voor. Dat heeft er met name mee te maken dat er gewoon erg weinig onderzoek is gedaan naar geneesmiddelen bij kinderen en de juiste dosering. En off-label, dat is als je een geregistreerde dosering
een leeftijdscategorie, een indicatie of een toedieningsvorm gebruikt die buiten de registratie valt. Dus dan is het, dat betekent dat het niet hierop getest is en ook niet 100% veilig is gebleken. Maar dat weten we gewoon niet omdat we het niet hebben getest. Dus we gaan dan uit van onze eigen ervaring en wat we denken en dan gebruiken we het heel vaak toch wel omdat we wel denken dat het belangrijk is of omdat er geen alternatief is. Nou, het verschilt een beetje als je gaat kijken naar de huisarts, dan is het maar zo'n 14% van off-label gebruik. Maar ga je naar een algemeen ziekenhuis, dan stijgt dat percentage tot 44%. Dus ook niet per se zeggen dat dat onveilig is, alleen dat het niet onderzocht is. Een andere situatie is het gebruik van geneesmiddelen die niet in Nederland geregistreerd zijn. Dat wordt unlicensed genoemd. Als je het hebt over eigen bereidingen, dus bijvoorbeeld het verwerken van tabletten tot een oraal toetediende vloeistof, dan valt dat ook onder unlicensed gebruik. En dat percentage verschilt tussen de 15 en de 48%. Nou, dit was alweer het onderwijs. De belangrijkste take-home messages zijn dat de veranderen in de fysiologie maakt dat de farmacokinetiek anders is bij zwangeren en kinderen. Belangrijk bij het medicatie voorschrijven aan zwangeren is dus dat je de teratogeniteit van het middel afweegt tegen het eventuele risico van de ziekte voor de moeder. En eventueel dus ook voor het risico van de ziekte van de moeder op de foetus. En heel belangrijk, let bij kinderen op de toedieningsvorm en de smaak. En natuurlijk ook op de dosering. En dat kan je vinden op het kinderformulier.